goedgekeurd om te kunnen komen tot een concessieverlenging, maar spijtig genoeg zijn er ondertussen geen biedingen binnengekomen om die concessie te nemen. Wat dat maakt dat thans het lastpapier opnieuw, maar aangepast met andere voorwaarden wordt voorgelegd, in de hoop vanzelfsprekend dat er thans wel onder die nieuwe voorwaarden zich een kandidaat concessionaris gaat aanbieden. Zijn er wat dat betreft opmerkingen op het lastenco hier? Monique? Ja, de periode dus om een nieuwe concessie uit te schrijven is nu veel gunstiger. De opzegtermijn voor concessieverlener blijft 6 maanden. Minimum 2 fairtrade-producten opnemen in plaats van enkele blijft ook behouden. De voorwaarden om deze concessie te vervullen zijn volgens ons niet optimaal te noemen. Daarom moeten deze wijzigen en die kunnen nog aangebracht worden. Dat is mijn vraag nu. Wij gaan ons nu onthouden op dit punt. Maar we hopen dat er toch geïnteresseerden opdagen, want een kasteel zonder keldercafé is toch maar droog. Monique, ik heb even niet begrepen, welke voorwaarden zou je nog wensen te wijzigen? Het zou wel als de vorige zin. Ah ja, maar dat was u afwezig, dat is het. Ik denk het niet. Als we hier over de voorwaarden van de foyer... Ah nee, dat is juni. Dat is Dat is in juli. Ik herinner mij toch nog die fairtrade discussie. Juist, maar was het. Ik heb er niet aan deelgenomen. Dat is wel En dus de opzegtermijn voor de concessie verlenen, dus 6 maanden. Allee, dat vinden wij dus ook niet goed. Nu goed, de eerste poging heeft niets opgeleverd, alhoewel dat er belangstelling was, laat dat duidelijk zijn, of dat nu die periode geschikt was of niet, of zomervakantie of vakantieperiode. Of, we gaan een tweede poging doen. De voorwaarden, denk ik, zijn, wat vooral in het oog springt, wat we drastisch hebben verlaagd, is de instapprijs van 1000 naar 500 euro. Of dat nu de reden is dat er geen kandidaten of belangstellenden effectief hebben ingeschreven. We hopen het nu uiteraard wel, want wij delen samen met u de bezorgdheid en wij beseffen meer dan ooit dat er nood is aan een conciërge die het kasteel kan besluiten en dat onze gebruikers daaruit kunnen consumeren. Daar zijn we het mee eens. Daarom ook zo snel mogelijk deze tweede poging. De voorwaarden, de uitbatingsvoorwaarden zijn aangepast. Als je de tweede nootlast naast elkaar leest, zie je toch wel wat aanpassingen. Ik hoor nu toch al wel dat er al belangstelling is. Ik hoop dat die mensen nu ook effectief inschrijven of een voorstel doen. En we gaan ook van zodra dat dit goedgekeurd kan worden in deze raad, overgaan tot een publicatie. En ook de mensen erop aan, ik heb er straks ook eventjes met de secretaris over gehad, de mensen ook uitnodigen om een plaatsbezoek te doen. Want wij hebben vorige keer ook de vraag gekregen, wat is de reden dat de mensen niet hebben ingeschreven? Nu, dat is een beetje koffiedik kijken, wij hebben dat niet kunnen noteren. We hebben daar geen zicht op, we kunnen veel veronderstellen. U stelt dat de periode, of de aanbestedingsperiode daarin gespeeld heeft, ik twijfel daarover. Maar goed, we zullen zien, we gaan er zo snel mogelijk aan beginnen. En ik hoop dat we eind dit jaar, begin dit volgend jaar, een conciërge hebben. Piet? Ja, voorzitter, collega's. We hopen net, als jullie allemaal, dat er spoedig een uitbater komt voor de foyer. Maar naar onze mening is er toch weinig gewijzigd buiten de prijs dan. Dus het aas is nu een beetje groter geworden, zodat dat de vis misschien wel zal bijten. Maar voor ons zijn artikel 14.1 en 14.2 er nog te veel aan. Dat weerhoudt kandidaat-uitbaters om daarin te stappen volgens ons. Dus dat moet geschrapt worden. En het gaat dan over fairtrade en over de verplichte controle op de prijzen door de concessieverlener. We hebben in juni ook al die 2 amendementen ingediend en we willen ze nu opnieuw indienen. Kijk, nogmaals, ik ga mij niet mengen in de fairtrade discussie. Wat is een paar artikelen fairtrade? Zijn het er 1, 2 of meer? Wat die prijscontrole betreft, dat staat daarin om daar toch indien het buitensporige prijzen zijn dat we iets kunnen doen. Maar het verleden leert ons dat wij op dat vlak eigenlijk weinig of zelden nooit, ik denk zelfs in het geval van de kelder van Kasteel, nooit hebben moeten tussenkomen of opmerkingen moeten maken. Dus we hebben dat de veiligheidshalve laten instaan, meer niet.
Maar ik denk niet dat wij daar x keer per jaar controle gaan doen op wat de prijzen zijn die dat een aanbouwer aanrekent als een Oké, nog andere opmerkingen? Nee, dan wordt er het amendement voorgelegd. Dan gaan we er eerst over stemmen om dus artikel 14, paragraaf 1 en paragraaf 2 te schrappen. Dat is het voorstel. Dat klopt niet. Dan stemmen we eerst daarover.